spreek je in het proces van counseling over personen die wederom geboren zijn of personen die dat nog niet zijn? I would say that nearly everyone in the evangelical world, what I mean by evangelical is Reformed, Fundamentalist, Pentecostal, all of the understood, part of the evangelical world. Nearly every person that's part of that world believes that they're born again. Ja, binnen de evangelische beweging, en dat is voor hem heel breed, van Pentecostal tot reformatorisch. Nee, in Amerika, dus bijna iedereen gelooft dat hij gered is. In my book, Standing Firm Through the Great Apostasy, in mijn boek staande blijven door de grote afval, te midden van de grote afval. I talked about one of the real struggles that pastors have. Heb ik gesproken over de moeite die veel predikanten hebben. Trying to teach people how to live the Christian life who are not born again. Door mensen proberen het christelijk leven te leren leven terwijl ze niet wederom geboren zijn. And that's one of the reasons why many pastors are burnt out. Dat is een van de redenen waarom heel veel predikanten burn-out zijn. Because it will wear you out trying to get someone who does not have the Spirit of God living within them to walk in this life that you have to have the Spirit of God to do. Want het zal je als het ware helemaal opbranden als je probeert mensen het christelijk leven te laten leven die niet geestvervuld zijn, die de Heilige Geest niet hebben ontvangen. The person has a form of godliness, but they have not allowed the Spirit to do His work inside of them. Ze hebben als het ware een vorm van godzaligheid, maar ze hebben niet de Heilige Geest toegestaan om het werk in hun te doen. So if you want to enter into a mentoring relationship with someone that you're unsure about their spiritual condition, dus als jij een situatie van mentoring aangaat met iemand waarvan je niet zeker bent over zijn geestelijke staat, you should probably just keep it in mind that you want to bring them to the cross. dan moet je het zeker in gedachten houden dat je hen wil brengen bij het kruis. At Pure Life Ministries, we assume that the men who are coming to us are unconverted. Ze gaan ervan uit bij Pure Life Ministries dat de mannen die daar komen niet wederom geboren zijn. Yes, they've been in church for however many years. Ze zijn al jaren in de kerk. But the reality of the way they live their life is they are living a wicked life. Maar de realiteit van hun leven is dat ze een slecht, zondig leven leiden. Now that's easier for us because we're dealing with a very serious sin issue. Dat is dan in die zin misschien gemakkelijker voor ons omdat we werkelijk omgaan met een heel belangrijk zondeprobleem. But anyway, our desire is to bring them up to the narrow gate of Christianity. Maar hoe dan ook, ons verlangen is om hen te brengen bij de enge poort die leidt naar het leven. And to help them to see where they really are at. En om hen te laten zien waar ze zich op dit moment werkelijk bevinden. That person has to decide to go through that narrow gate himself. De persoon die moet besluiten of hij door die enge poort wil gaan. At Pure Life Ministries, people tend to be painted into a corner. Is a term phrase we would use. I don't know if you would paint it into a corner. At Pure Life, we tend to put the person into the position of having to go one way or the other. Dus er komt een moment dat de mensen die op Pure Life zijn niet anders hebben dan een keuze, de ene kant op of de andere. In the church world, they can keep one foot in the world and self-will and rebellion and sin, and one foot in the church. In de kerk kun je met één voet als het ware in de wereld leven en met de andere voet in de kerk staan. But we want to push them into a position where they have to make a decision one way or the other. Maar we willen hen als het ware in die positie brengen dat we hen dwingen tot een keuze. And that can also happen in your mentoring sessions. En dat kan ook gebeuren in jouw mentoraat.
And when you get to that point, and I don't know when that is, but when you get to that point, then you have to decide. If they are not going to go this narrow path, then you need to start determining how you can back out of this relationship. En als je op dat punt komt in je mentoraat en iemand is niet gewillig, of ja, het komt niet op dat punt om die keuze te maken, dan moet jij jezelf afvragen hoe je verder gaat. Because if they're not responding to the Lord, you're wasting your time. Vanwege het feit dat als ze niet werkelijk reageren naar God toe, dan verspil je je tijd. That's what Jesus was talking about when he said, do not, commandment, do not cast your pearls before swine. Dat is als Heer Jezus praat, werp je parels niet voor de zwijnen. Don't waste your precious resources on people who are insincere. Dus verspil als het ware niet je kostbare reserves op mensen die niet werkelijk verlangen en willen veranderen. But give your whole life to those who are going to benefit by that. Maar geef je hele leven aan hen die verlangen daarvan te profiteren.